Ljouwert maar een volwaardige justitiestaat wezen. Maar de Kamerleden vregen jaar al wat het verplaatsen van medewerkers van het ministerie betreft voor die positie. PvdA Jacobi vindt dat bij het verdwijnen van 1300 banen bij Rijksdiensten in Ljouwert Friesland meer benadeeld wordt als Groenland en Drenthe. Dat er ook nog een leger in is naar grens. En waarbij zijn we dat het de mooiste met nationale politie en dat is een belangrijke schakel. Dat is hele dikke onzin. Nevens bij de Kamerleden houdt het regeer hem net aan de afspraken. De zaak lijkt gevoelig, omdat de toekomst van de vleerbasis en de Marwij misschien ook vast. Wat we verhoorden kennen is dat wij die ondergrens zitten van nou net meer dan Grijs en Drenthe. Nou, er zit een heel groot verschil in. En daarmee hebben we zo'n van nou, van Driegt is die 200, min 200 van vleerbasis voor. Ze van nou, dat is gewoon net acceptabel. En we moeten ingeloed hebben, wij als Kamerleden, de stad, de provincie. En iedereen is het eens dat wij op dit stukje in de sector binnen.